Hallo review vrienden, hoe is het daar? Hier is het helemaal prima de prima. Wat zou er onder een doosje zitten? Wat heeft ons Achmedje opgestuurd? Laten we even kijken. Ik ben benieuwd. Jullie ook? Nou, mooi. Koffie. Ja, leuk. Hoppatee. Ah, blikjes. En niet zomaar blikjes. Blikjes Coca-Cola. Coca-Cola is mijn merk. Wat gebeurt er als oom Jan een cola bestelt op een terras en zo'n onverlaat komt met een Pepsi aanschijten? Dan zeg ik, heb ik niet besteld. Want ik lust dat niet, dat slootwater. Dat roestwater neem je maar mee in terug. Geef mij een Coca-Cola en anders niks. Nou, dan zit je dus met niks op het terras. De enige cola ooit is Coca-Cola. Pepsi komt daarna, is al niks. En alles wat daarachter komt, dat is echt vergif. Zo hadden we vroeger kinderen, die kregen dan een blikje cola 3S mee van hun ouders. Nou, dat kostte geloof ik toen nog 20 gulden cent. Dat was echt niet te geloven. Het enige wat het was, was bruin. Het was bruin water. En het smaakte ongelooflijk smerig. Met dat soort cola, dat kon echt niet. De enige cola is Coca-Cola. De vraag die nu bij jullie opkomt. Jantje, hoeveel krijg jij betaald om te roepen dat Coca-Cola de enige cola van de wereld is? Daar is het antwoord op. Nul. Niks. Eigenlijk is het een beetje triest. Influencer en snorremans Bram Krikke krijgt 35.000 euro per jaar van Coca-Cola om op Instagram en dat soort dingen Coca-Cola te drinken als hij wat drinkt. Dus hij moet het niet doen, hij hoeft het niet op de foto te zetten, maar als hij wat drinkt op de foto, dan moet het Coca-Cola zijn voor 35 rug. En wat zit oom Jantje hier te doen? Gratis en voor niks te vertellen dat dit al fantastisch is wat er is. Deze wereld is niet eerlijk, maar dat wisten we al. Enfin, cola met smaakjes. En zoals ik ook met bier het heb, iets hoeft niet meer smaak te hebben dan de basis bij mij. Bier moet naar bier smaken, cola moet naar cola smaken. Wat hebben we hier? Vanille cola. Cherry cola. Cinnamon cola. En cinnamon is natuurlijk niets anders dan kaneel. Dus kaneel, kers en vanille. Hoeft voor mij niet. Cinnamon Coca-Cola. Die zal er vast uitzien als cola. Ja. De kersen Coca-Cola zal waarschijnlijk iets weg hebben van cola. Ja. En de vanille cola. Lijkt verdomd veel op. Juist. Cola. Ziet er allemaal hetzelfde uit. Smaakt natuurlijk even anders. Ik begin met Cherry Coke. Want die vind ik niet zo heel vies, als ik heel eerlijk ben. Ja. Cherry Coke smaakt naar Coca-Cola met chemische kers. Niet vies. Is geen cola meer voor mij. Maar goed, Cherry Coke ruikt er niet eens naar. Maar vanille Coke ruikt wel echt naar vanille. En smaakt er ook echt naar. Het maakt die cola een beetje dikker. Het is een beetje too much. Het is natuurlijk suikerhoudende cola sowieso. En dan komt er ook nog zo'n vanille drappel smaak overheen. Deze is mij even een beetje te... Ja, nu de kaneelcola. Die heb ik in mijn hele leven nog nooit geproefd. Die ruikt ook niet naar kaneel. Die smaakt er een klein beetje naar. Dit is best lekker zeg, die kaneelcola. Ik zeg net dat ik niet van die smaken zou. Maar ik vind deze erg lekker. Dat had ik niet verwacht zeg, deze is echt heel lekker. Deze drink ik gewoon op joh. Kaneelcola, nog nooit van gehoord. Super lekker. Nou, Coca-Cola. Als jullie dit zien, mijn mailadres staat hier ook gewoon beneden. Hè? Kan je gewoon even met me contact opnemen. Komt helemaal goed. Ik ben positief over jullie product. Hè? Enfin, de cijfertjes, want die moeten we ook geven. Even iets te veel cola in te korte tijd. Pardon, helemaal. Sorry. Vanille cola is niet mijn ding. Is een beetje too much. Het is een beetje te vet. Het is een beetje... milkshake, maar dan in cola vorm.
Hoeft van mij niet. Deze krijgt van mij een 6. Omdat het natuurlijk wel gewoon een goed product is. Cherry Coke is prima te doen. Ja, natuurlijk is het chemisch, maar wel lekker chemisch. Die krijgt van mij een 7. En onverwacht, want ik dacht namelijk dat ik deze het minste hakken zou vinden. De kaneel Cinnamon Zero Sugar Coca-Cola krijgt van mij een 8. Want deze is lekker. En ik denk, als je deze met een rummetje drinkt, dat het helemaal feest is. Lekker man. Coca-Cola. Mooi merk man. Mail me.